heel mooie wedstrijd, een heel mooi duel te zien tussen Stella Jongmans en Patricia Djaté. Misschien wordt deze race voor mannen even spannend. Je hebt de namen van de deelnemers al kunnen aflezen op het scherm. Twee Fransen, Vialetes en Taillard. Robin van Helden is er ook bij. Net als zijn landgenoot Tom Baltus. Nummer 102 wordt gedragen door Thomas de Teresa. Die twee keer tweede is geweest op Europese en wereldkampioenschappen in Zaal. Dat is al een tijdje geleden, in 90 en 91. Kennedy Osei, een Ghanese die in Duitsland verblijft. En hier Clive Terrell uit Jamaica. En hij is de wereldkampioen op de 800 meter in Zaal. Nathan Kahan ook. En links in beeld een beetje zenuwachtig lijkt me. En dat is begrijpelijk de jonge Kjell Provoost. Een Oostendenaar. Een hordenloper eigenlijk. 400 meter hordenloper vanzelfsprekend. Was op het voorbije Europese kampioenschap voor junioren in Hongarije finalist. Werd valkampioen. Kampioen dus van de Vlaamse atletiekliga, zeg maar Vlaams kampioen. De 400 meter voor Kahan. En vorige zondag was hij tweede. Ook op de 400 meter achter Olivier Melchior. En daar zijn ze dus vertrokken voor vier ronden. Er is ook hier iemand ingehuurd om tempo te gaan maken. En wat is dan de eindtijd die we mogen verwachten? Aan de leiding Kjell Provoost. Die zal zijn kansen dus opofferen. Neem ik aan. Kijkt inderdaad achterom. De Haas, de tempomaker. Met dienst Kjell Provoost. En die heeft natuurlijk weinig ervaring met dit soort werk. Dat begrijp je wel. Osei komt nu naar de tweede positie. Kahan. Als zesde. Is alles behalve een frontrunner. Kahan moet het hebben van zijn finish, van zijn laatste ronde, zijn laatste 200 meter. En nog altijd Provoost die nu uit de baan stapt. En Terrelonge, de wereldkampioen, is naar de leiding gegaan. De verrassende wereldkampioen overigens. Met nog 250 meter voor de boeg. En waar blijft Kahan? Die verachtert als op 1 na laatste. In tweede positie. Maar helemaal kansloos lijkt me Vialetes. En Terrelonge moet nog uitkijken voor Vialetes. En die passeert hem zelfs op de finishlijn. 1.49.19. Iets te overmoedig geweest, Terrelonge. Van iets te ver in de aanval gegaan. Iets te ver versneld. Of van iets te ver versneld. En heeft dat moeten bekopen in de laatste 50 meter. Kijken nog eens naar de laatste rechte lijn. Het rechte stuk met Terrelonge, de Jamaicaan. Daar met het nummer 101. Verzwakkend. Bijna stilvallend, zoals dat heet in het jargon. En gepasseerd door Jean-Christophe Vialetes. De beste Fransman op de 800 meter is Bruno Concilo. Deze Vialetes was deze winter onder meer tweede in Sindelfingen. Achter Terrelonge, daar was de uitslag dus omgekeerd. Nu 1 Vialetes, 2 Terrelonge, 1.49.19. Dat is of was de tijd voor de winnaar. En Nathan Kahan is op een heel eind van deze twee geëindigd op de vijfde plaats, als ik dat goed heb gezien.